أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de Tashahhud, Ta'awuz en Suratul Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. In historische verslagen vinden we vermelding van een droom van Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu met betrekking tot de verovering van Mekka. Er wordt vermeld dat Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu zijn droom aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam vertelde en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam, ik zag een droom waarin ik u zag. Wij waren dicht bij Mekka gekomen. Een vrouwelijke hond kwam blaffend op ons af en toen wij bij haar in de buurt kwamen, ging zij op haar rug liggen en er begon melk uit haar te vloeien. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam: hun kwaad is weggenomen en wij zullen spoedig voordeel genieten. Zij zullen een beroep doen op hun verwantschap met u en hun toevlucht bij u zoeken en u zult spoedig een aantal van hen ontmoeten. Dit is hoe de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam de droom interpreteerde. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei: vandaar als jullie Abu Sufyan vinden, dood hem dan niet. Naar aanleiding hiervan vonden de moslims Abu Sufyan en Hakim bin Hizam bij Marru Zahran. Ibn Uqba verhaalt: toen Abu Sufyan en Hakim bin Hizam terugkeerden, zei Hazrat Abbas radiyallahu ta'ala anhu tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O boodschapper van Allah, ik twijfel met betrekking tot Abu Sufyan's aanvaarding van de islam. De manier waarop Abu Sufyan instemde om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te gehoorzamen en hoe hij islam accepteerde, is al eerder vermeld. Niettemin zei Hazrat Abbas radiyallahu ta'ala anhu: u moet hem terugroepen totdat hij de leer van de islam heeft begrepen en Allahs leger bij u heeft gezien. In een andere vertelling verhaalt Ibn Abi Shayba radiyallahu ta'ala anhu: toen Abu Sufyan op het punt stond om terug te keren, zei Hazrat Abu Bakr tegen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam: O boodschapper van Allah, als u ons beveelt, dan zullen wij Abu Sufyan op de route tegenhouden. In nog een andere vertelling verhaalt Ibn Ishaq: toen Abu Sufyan terugkeerde, zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam tegen Hazrat Abbas: stop hem, dat is Abu Sufyan in de vallei. Vandaar dat Hazrat Abbas hem inhaalde en hem tegenhield. Daarop zei Abu Sufyan: O Bani Hashim, zijn jullie mij aan het bedriegen? Hazrat Abbas antwoordde: wij bedriegen niet. Volgens een andere vertelling antwoordde hij: wij bedriegen niet, maar jullie moeten hier wachten tot de ochtend en tot jullie het leger van Allah zien en wat Allah heeft voorbereid voor de ongelovigen. Vandaar dat Hazrat Abbas Abu Sufyan in deze vallei hield tot de volgende ochtend. Met betrekking tot wanneer het moslimleger voor Abu Sufyan langstrok, staat er in Subul Huda wa Rashad geschreven:
dat het contingent van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gekleed in het groen voor Abu Sufyan langstrok. Dit bestond uit Muhajirin en Ansar. En er waren vaandels en vlaggen. Elke stam van de Ansar had zijn vaandel en vlag en zij waren gekleed in ijzer. Dat wil zeggen, zij waren gekleed in harnas en maliënkolder. Alleen hun ogen waren te zien. Dikwijls zou Hazrat Umar met de hoogste stem zeggen: marcheer langzaam, zodat jullie eerste divisie verbonden blijft met de laatste divisie. Er wordt gezegd dat dit contingent 1000 in harnas geklede soldaten bevatte. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf zijn vaandel door aan Hazrat Sa'd bin Ubadah en hij bleef in de voorste gelederen van het leger. Toen Hazrat Sa'd Abu Sufyan bereikte, riep hij hem toe zeggende: vandaag is een dag van bloedvergieten. Vandaag zal wat verboden is toegestaan worden. Vandaag zullen de Quraysh vernederd worden. Daarop zei Abu Sufyan tegen Abbas: O Abbas, het is jouw plicht om mij vandaag te beschermen. Daarna kwamen de andere stammen voorbij. En toen verscheen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gezeten op zijn kameel genaamd Qaswa. Hij kwam terwijl hij sprak met Hazrat Abu Bakr en Hazrat Usaid bin Hudair, die aan weerszijden van hem waren. Hazrat Abbas zei tegen Abu Sufyan dat dit de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was. Hazrat Abdullah bin Umar vertelt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka binnenkwam tijdens de verovering van Mekka, hij zag dat de vrouwen met hun sjaals op de gezichten van de paarden sloegen om ze weg te jagen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam glimlachte en wendde zich tot Hazrat Abu Bakr en vroeg: O Abu Bakr, wat is het dat Hassan bin Sabit zei? Hazrat Abu Bakr reciteerde de volgende coupletten: Adimtu bunayyati illam tarawha, tusiru nak'a, maiduha kada, yunazinal ainnata musrihat, yulattimuhun bil khumrin nisa. Ik zou mijn geliefde dochter verliezen als jij niet ziet. Een leger dat overal stof verstrooit, waarvan de beloofde plaats de berg Kada is. Ze houden de teugels van hun snelle paarden vast. De vrouwen slaan hen met hun sjaals. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: ga deze stad binnen vanaf de plaats die Hassan noemde, dit wil zeggen Kada. Kada is een andere naam voor Arafat. Het is een verhoogd pad dat afdaalt van de buitenste delen van Mekka naar het binnenste gebied. Dit is van waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka binnenging tijdens de verovering van Mekka. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de vredesboodschap verkondigde tijdens de verovering van Mekka, zei Hazrat Abu Bakr tegen hem: O boodschapper van Allah, Abu Sufyan verlangt naar eer. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde daarom: wie het huis van Abu Sufyan binnengaat, zal veiligheid worden verleend. Na de verovering van Mekka gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een bevel betreffende het afgodsbeeld Hubal. Het werd neergehaald en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond ernaast. Hazrat Zubair bin Awam zei toen tegen Abu Sufyan: O Abu Sufyan, Hubal is omvergeworpen, maar op de dag van de slag van Uhud verkondigde je zeer arrogant dat het jullie allen had beloond. Als antwoord zei Abu Sufyan: O zoon van Awam, laat zulke praatjes achterwege, want ik heb me gerealiseerd dat als er een God was naast de God van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, dan zou wat vandaag is gebeurd nooit zijn gebeurd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging toen in een hoek van de Kaaba zitten en de mensen verzamelden zich om hem heen. Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu verhaalt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zat tijdens de verovering van Mekka en Hazrat Abu Bakr zat naast hem met zijn zwaard ongehekt op wacht. Dit wil zeggen, hij stond vlak naast hem. Met betrekking tot de slag van Hunain wordt vermeld dat een andere naam voor deze slag Ghazwa Hawazin was, evenals de Ghazwa Otas. Hunain is een vallei gelegen tussen Mekka en Taif op een afstand van 30 mijl van Mekka. De slag bij Hunain vond plaats na de verovering van Mekka in Shawwal 8 Hijra. Er wordt in vertellingen vermeld
dat toen Allah de Almachtige de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in staat stelde Mekka te veroveren, de leiders van Hawazin en Saqif zich verzamelden en bang waren dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook hen zou aanvallen. Malik bin Auf Nasri verzamelde de stammen van Arabië, dus samen met de stammen van Hawazin en Banu Saqif sloten de Banu Nasr, Banu Jusham, Saad bin Bakr en een paar mensen van de Banu Hilal zich bij hen aan. Zij verzamelden zich allen op een plaats genaamd Otas. Otas was de naam van een vallei nabij Hunain. Malik bin Auf stuurde zijn spionnen om informatie te verzamelen over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vernam dat zij een verbond hadden gesloten, zond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abi Hadrat Aslami op een verkenningsmissie naar hen. Hierna besloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op te rukken naar Hawazin en voor de strijd nam hij wapens in leen van zijn neef, Nawfal bin Haris. En ook van Safwan bin Umayya. Aldus marcheerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar de Banu Hawazin met een leger van 12.000 man. Zij bereikten de vallei van Hunain in de vroege ochtend en gingen de vallei binnen. Het leger van de afgodendienaren hield zich als schuil in de vallei. Zij vielen de moslims plotseling aan en vuurden pijlen met zulk een hevigheid dat de moslims zich omkeerden en op de vlucht sloegen. Hierdoor bleef er slechts een handvol metgezellen over rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, onder wie Hazrat Abu Bakr. Abu Ishaq verhaalt, een persoon kwam naar Bara en zei: jullie zijn allemaal weggelopen in de slag bij Hunain. Hij zei: ik kan getuigen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich niet heeft teruggetrokken. Echter sommige ongeduldigen en degenen zonder wapens gingen naar de stam van Hawazin. Zij waren deskundige boogschutters. Zij lieten een vlaag van pijlen los, als een zwerm sprinkhanen. Hierdoor braken zij de rij. In deze situatie bleven Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar van onder de Muhajirin standvastig bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En van onder de familie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleven Hazrat Ali en Hazrat Abbas bin Abdul Muttalib bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Evenzo worden de namen van Abu Sufyan bin Haris en zijn zoon Rabia bin Haris, Fadl bin Abbas en Osama bin Zaid ook genoemd. Hazrat Abu Qatada verhaalt: tijdens de slag bij Hunain zag ik een moslim vechten tegen een afgodendienaar. Ik zag een andere afgodendienaar die zich discreet van achteren naar de moslim bewoog om hem te doden. Ik ging snel naar de afgodendienaar toe die zich onopvallend naar de moslim bewoog. Hij hief zijn hand op om mij te slaan, maar ik sloeg hem en hakte zijn hand af. Daarna greep hij mij stevig vast en kneep zo hard dat ik verlamd raakte. Toen liet hij mij los en verslapte zijn greep. Ik duwde hem weg en doodde hem toen. Aan de andere kant leden de moslims een nederlaag en vluchtten weg, en ik was ook onder hen. Hij verhaalt dan verder: de moslims keerden toen terug en verzamelden zich rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wie het bewijs kan leveren dat hij iemand heeft gedood, dan zal hij recht hebben op de buit die aan die overledene toebehoort. Ik stond op zodat ik enig bewijs kon vinden over de persoon die ik had gedood, maar niemand zag hem. Nog kon iemand voor mij getuigen, en dus ging ik weer zitten. Ik dacht er toen weer over na en noemde het voorval over de persoon die hij gedood had aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Er zat een persoon in de buurt van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die zei: ik heb de wapens van de persoon die door hem gedood was. De persoon die de wapens nam zei tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om iets anders aan deze eiser te geven, waar hij tevreden mee zou zijn. Dit wil zeggen, degene die het wapen had genomen zei de wapens bij hem te laten en de eiser iets anders te geven. Hazrat Abu Bakr zat daar. Hij zei: dit kan in geen enkel geval gebeuren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou niet iets geven aan een lafaard van onder de Quraysh en een leeuw van onder de leeuwen van God in de steek laten, die aan de zijde van de boodschapper van Allah vocht. Hazrat Abu Qatada zou zeggen: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond op en gaf mij de wapens.
Daarmee kocht ik vervolgens een dadelboomgaard en dit was mijn eerste eigendom waarin ik investeerde na het aanvaarden van de islam. Hazrat Muslim Maud anhu zegt: overdenk de geschiedenis. Tijdens de slag van Hunain sloten de ongelovigen van Mekka zich aan bij het moslimleger met de woorden: vandaag zullen wij de heldendaden van onze dapperheid demonstreren. Maar zij waren niet in staat om de aanval van de Banu Saqif te weerstaan en renden weg van het slagveld. Zo kwam er een moment tijdens deze strijd dat er slechts 12 metgezellen rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overbleven. Het moslimleger dat uit 10.000 man bestond, werd verstrooid. Het leger van de ongelovigen, dat bestond uit 3000 boogschutters, verschool zich aan beide zijden van de vallei en zij begonnen hun pijlen op hen af te vuren. Maar desondanks wilde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich niet terugtrekken en wilde doorgaan. Hazrat Abu Bakr werd bezorgd en greep de teugels van het rijdier van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: o boodschapper van Allah, mogen mijn vader en moeder omwille van u worden geofferd. Dit is niet de tijd om vooruit te gaan. Het moslimleger zal zich hergroeperen en dan kunnen wij aanvallen. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei met grote hartstocht: laat de teugels van mijn rijdier los. En toen gaf hij er met zijn hiel een stoot tegen en rukte op terwijl hij de volgende strofe reciteerde. Anan nabiyyu la kazib anabnu Abdul Muttalib. Ik ben de beloofde profeet aan wie eeuwige veiligheid was beloofd. Ik ben geen leugenaar. Het kan mij daarom niet schelen of gij een leger van 3000 of van 30.000 man zijt. O gij afgodendienaren, als je deze moed van mij ziet, denk dan niet dat ik God ben. Ik ben een mens en de zoon van jullie leider, Abdul Muttalib, dit wil zeggen zijn kleinzoon. De oom van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abbas, had een luide stem. Hij zei tegen hem: Abbas, kom naar voren en roep met luide stem uit: o metgezellen van Surat Baqarah, dit wil zeggen degenen die Surat Baqarah uit het hoofd hadden geleerd. O metgezellen die trouw hebben gezworen onder de boom te Hudaybiyah. De boodschapper van God roept jullie op. En metgezel zegt: door de lafheid van de nieuwe moslimbekeerlingen uit Mekka, toen de voorhoede van het moslimleger zich terugtrok, sloegen ook onze paarden op de vlucht. En hoe meer wij probeerden hen terug te sturen, hoe meer zij de andere kant oprenden, totdat de stem van Abbas weer klonk in de vallei: o metgezellen van Surat Baqarah, o metgezellen die trouw hebben gezworen onder de boom van Hudaybiyah. De boodschapper van God roept jullie op. De metgezel zegt verder: toen deze stem mijn oren bereikte, leek het alsof ik niet meer leefde, maar gestorven was, en dat de trompet van engel Israfil in de lucht weerklonk. Ik trok hard aan de teugels van mijn kameel. Zijn hoofd raakte zijn rug. Maar het was zo bang dat zodra ik de teugels zou loslaten, het weer de andere kant op zou rennen. Velen van mijn kameraden, waaronder ik zelf, haalden hun zwaarden tevoorschijn. Sommigen slaagden erin van de kamelen te springen en velen moesten de koppen van hun kamelen afhakken. De metgezellen begonnen toen in de richting van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te rennen. En binnen enkele ogenblikken verzamelde het leger van 10.000 metgezellen, dat hulpeloos in de richting van Mekka was gerend, zich weer rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Korte tijd later beklom dit leger de berg en vernietigde de vijanden. En deze gevaarlijke nederlaag veranderde in een grote overwinning. Met betrekking tot Ghazwat Taif staat geschreven dat Taif een beroemde stad was, die 90 kilometer ten westen van Mekka lag en een bergachtige stad van Hijaz is. Druiven en andere vruchten waren hier in overvloed verkrijgbaar en het was de thuisbasis van de Banu Saqif. Het overgebleven leger van de Banu Saqif en de Hawazin vluchtten naar Taif, samen met hun leider Malik bin Auf Nasri, en zochten hun toevlucht in hun fort. Aldus na uit Hunain te zijn vertrokken en de buit in Jirana te hebben verzameld en verdeeld, ging hij op weg naar Jirana in dezelfde maand van Shawwal 8 Hijra. Jirana was de naam van een bron nabij Mekka op weg naar Taif. Het was gelegen op 27 kilometer van Mekka. Er zijn verschillende vertellingen over hoeveel dagen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Taif belegerde. Volgens sommige vertellingen duurde de belegering iets meer dan 10 nachten, terwijl sommige vertellingen vermelden dat de belegering iets meer dan 20 nachten duurde. Volgens één verhaal zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Taif meer dan 30 nachten belegerd hebben. Ibn Hisham verklaart: er wordt gezegd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Taif 17 nachten belegerde. Hazrat Anas bin Malik verklaart in een vertelling van Sahih Muslim: wij belegerden Taif gedurende 40 nachten. ताइफ में सकीफ का मुहासरा कर रखा था
Tijdens de belegering van de Banu Saqif in Taif zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam tegen Hazrat Abu Bakr: O Abu Bakr, ik heb in een droom gezien dat mijn kom met boter werd gepresenteerd, maar een haan pikte in de kom, waardoor de gehele inhoud van de kom naar beneden viel. Hazrat Abu Bakr zei: O boodschapper van Allah, ik geloof niet dat u de uitkomst betreffende hen vandaag zult bereiken. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei: ook ik zie het niet gebeuren. Na een korte tijd zei Hazrat Umar: moet ik een aankondiging doen om te vertrekken? Waarop de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei: ja zeker. En dus deed Hazrat Umar de aankondiging dat zij zouden vertrekken. De slag bij Taboek vond plaats in Rajab 9 Hijra. Met betrekking tot deze slag is opgetekend dat de plaats Taboek is gelegen langs de hoofdroute naar Syrië vanuit Medina, die gewoonlijk werd gebruikt door reizende handelsconvooien. Het is een stad tussen de vallei van Qura en Syrië en de metgezellen zouden er ook naar verwijzen als de stad van de woudbewoners. Dit was de plaats waar Hazrat Shuaib a.s. als profeet naartoe werd gezonden. Hazrat Abu Bakr vergezelde de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam tijdens de slag van Taboek. En tijdens deze expeditie gaf de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam een grote vlag aan Hazrat Abu Bakr. Tijdens de slag van Taboek schonk Hazrat Abu Bakr zijn gehele rijkdom aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, die een totale waarde had van 4000 dirhams. Toen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam de metgezellen opdroeg zich voor te bereiden op de expeditie naar Taboek, stuurde hij een bericht naar de stammen rond Mekka en de andere stammen van Arabië om hem te vergezellen. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam beval de welgestelde metgezellen om hun rijkdommen uit te geven en te voorzien van rijdieren op de weg van Allah. En dit was de laatste expeditie waaraan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam deelnam. Dus bij deze gelegenheid was de eerste persoon die hun rijkdom bracht Hazrat Abu Bakr Siddiq. Hazrat Abu Bakr bracht alles wat hij bezat, wat gelijk was aan 4000 dirhams. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam vroeg hem: heb je thuis iets overgelaten voor je familie? Hazrat Abu Bakr antwoordde: ik heb Allah en zijn boodschapper achtergelaten. Hazrat Umar bin Khattab bracht de helft van zijn gehele rijkdom. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam vroeg hem: heb je thuis iets achtergelaten voor je familie? Hij antwoordde dat hij de helft van zijn rijkdom had achtergelaten. Bij die gelegenheid bood Hazrat Abdurrahman bin Auf 100 okia, wat gelijk stond aan ongeveer 4000 dirhams. Daarop zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam: Usman bin Affan en Abdurrahman bin Auf behoren tot de schatkisten van Allah de Almachtige op aarde, die uitgeven om het welbehagen van Allah te bereiken. Zij hadden veel rijkdom bijgedragen. Bij dezelfde gelegenheid offerden ook vrouwen hun sieraden voor deze zaak. En Hazrat Asim bin Adi bood 70 wask dadels aan, wat gelijk staat aan ongeveer 262 kilogram, beter gezegd 262 mounds. Als 1 mount ongeveer 40 kilogram is, dan zou dit neerkomen op iets meer dan een ton, of ongeveer 1,5 ton. Zaid bin Aslam verhaalt van zijn vader: ik hoorde Hazrat Umar bin Khattab zeggen: de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei ons aalmoezen te geven, en in die tijd had ik wat rijkdom. Ik dacht bij mezelf: vandaag zal ik Abu Bakr overtreffen. Als er een dag is dat ik hem zal overtreffen, dan is het vandaag. Hazrat Umar vervolgde: ik offerde de helft van al mijn rijkdommen. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam vroeg: wat heb je achtergelaten voor je familie? Ik legde nederig voor: ik heb voor mijn familie zoveel achtergelaten als ik met mij heb meegebracht. Toen bracht Hazrat Abu Bakr alle rijkdom die hij had. Toen Hazrat Abu Bakr aankwam, legde Hazrat Umar uit dat Hazrat Abu Bakr alle rijkdom had meegebracht die hij bezat. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam vroeg: O Abu Bakr, wat heb je achtergelaten voor je familie? Hij antwoordde: ik heb Allah en zijn boodschapper voor hen achtergelaten. Hazrat Umar zei: bij Allah, ik kan hem nooit in iets overtreffen.
De beloofde Messias, wassalam, verklaart: er was een tijd dat mensen hun leven zouden opofferen ter wille van Allahs religie, als geiten en schapen. Hoe moet ik de besteding van hun rijkdommen beschrijven? Bij meer dan één gelegenheid bracht Hazrat Abu Bakr Siddiq alle rijkdom die hij bezat, in die mate dat hij zelfs geen naald achterliet. Evenzo gaf Hazrat Umar gemakkelijk uit naar zijn middelen en Hazrat Usman gaf uit naar zijn vermogen en status. Op dezelfde manier en in overeenstemming met hun respectievelijke rangen waren alle metgezellen bereid om hun rijkdommen en levens op te offeren ter wille van deze goddelijke godsdienst. Vervolgens verklaart de beloofde Messias wassalam, met betrekking tot degenen die beit afleggen. Er zijn sommigen die de beit afleggen en ook verkondigen voorrang te geven aan hun geloof boven wereldse zaken. Maar wanneer de tijd komt om bij te dragen van hun bezittingen en een offer te brengen, houden zij zich stevig vast aan hun zakken. Kan iemand met zulk een liefde voor de wereld een godsdienstige roeping beantwoorden? Kunnen zulke mensen van enig nut zijn? Nooit, absoluut niet. De beloofde Messias wassalam, verklaart verder: Allah de Almachtige verklaart: Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nooit zult gij tot gerechtigheid komen, tenzij gij van hetgeen waarvan gij houdt uitgeeft. Er is een incident van Hazrat Abu Bakr die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam assisteerde bij het begraven van een overleden metgezel. In dit verband rapporteert Hazrat Abdullah bin Mas'ud: ik vergezelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens de expeditie van Tabuk. Op een nacht werd ik wakker en merkte licht op van een vuur dat aan een kant van het leger was aangestoken. Dus ging ik erheen om te zien wat het was. Daar zag ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar. Ik zag dat Hazrat Abdullah Zul Bijadain Mazani was overleden en ze hadden zijn graf al gegraven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond in het graf, terwijl Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar het lichaam in het graf lieten zakken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: jullie beiden moeten je broer naar mij toe laten zakken. Aldus liet Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar het lichaam van Hazrat Abdullah Zul Bijadain in de richting van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zakken. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem in het graf had gelegd, verrichtte hij het gebed: Allahumma inni amsaytu radiyan anhu farida anhu. Dat is: o Allah, ik bracht de dag tot de avond door in een staat dat ik tevreden met hem was. Ik bid ook dat u tevreden met hem zijt. Hazrat Abdullah bin Mas'ud zegt: op dat moment wenste ik dat ik degene was die begraven werd. Hazrat Abdullah Zul Bijadain was van de stam van Banu Muzayna. Het is opgetekend dat hij nog jong was toen zijn vader overleed. Hij ontving geen erfenis. Zijn oom van vaderskant was zeer welvarend. Diezelfde oom nam hem onder zijn hoede totdat hij zelf rijk werd. Toen hij ten tijde van de verovering van Mekka de islam aannam, nam zijn oom hem alles af, zozeer zelfs zijn onderkleed. Toen kwam zijn moeder en scheurde haar mantel in 2 stukken en Hazrat Abdullah gebruikte 1 stuk als onderkleed en wikkelde zichzelf met het andere stuk. Hij kwam toen naar Medina en ging in de moskee liggen. Hij verrichtte ook het ochtendgebed met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Abdullah zei dat het de gewoonte van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was, dat na het aanbieden van het ochtendgebed hij zorgvuldig naar alle aanwezigen ging om te zien of er iemand nieuw onder hen was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag Hazrat Abdullah en herkende hem niet, dus vroeg hij hem: wie ben jij? Hazrat Abdullah noemde zijn afkomst.
In een verhaal wordt gemeld dat Hazrat Abdullah zei: mijn naam is Abdul Uzza. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam: jouw naam is Abdullah Zulbijadain. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei toen: blijf dicht bij mij. Hij werd opgenomen onder de gasten van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en deze zou hem de heilige Koran leren, totdat hij een grote gedeelte uit het hoofd had geleerd. Hij had een zeer luide stem. Over Hazrat Abu Bakr als leider van de Hajj is opgetekend dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam hem in 9 hijra aanwees als de emir van de Hajj en hem naar Mekka stuurde. Details hiervan zijn dat toen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam terugkeerde van Tabuk, hij besloot Hajj te verrichten. Hem werd verteld dat de ongelovigen zich bij de gelegenheid van Hajj bij anderen aansluiten en dat zij daar dus aanwezig zouden zijn, terwijl zij afgodische bezweringen reciteren, terwijl zij zonder kleren aan de Kaaba omcirkelen. Toen hij dit hoorde, besloot de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam om dat jaar geen Hajj te verrichten en benoemde Hazrat Abu Bakr als leider. Hazrat Abu Bakr vertrok uit Medina samen met 300 metgezellen en de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam stuurde 20 dieren met hen mee om te offeren. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam deed halsbanden om hun nekken en markeerde ze zelf om aan te geven dat dit offerdieren waren. Hazrat Abu Bakr nam ook 5 offerdieren van hemzelf mee. Er is overgeleverd dat Hazrat Ali de eerste versen van Surat Toba aankondigde ter gelegenheid van Hajj. Het verhaal is als volgt. Abu Ja'far Muhammad bin Ali verhaalt dat toen Surat Bara, dit wil zeggen Surat Toba, werd geopenbaard aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, hij Hazrat Abu Bakr reeds had gestuurd als leider voor Hajj. Er werd aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam voorgesteld dat hij dit hoofdstuk aan Hazrat Abu Bakr zou overbrengen, zodat hij het daar zou kunnen reciteren. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei dat niemand anders dan iemand uit zijn eigen familie deze taak in zijn naam kon vervullen. Hij ontbood toen Hazrat Ali en droeg hem op om wat in het begin van Surat Toba was verklaard te nemen en onder de mensen op de dag van het offer, wanneer zij in Medina bijeenkomen, aan te kondigen dat geen van de ongelovigen het paradijs zal binnengaan. En na dat jaar zal het niemand van de ongelovigen worden toegestaan Hajj te verrichten. Het zal niemand worden toegestaan naakt rond het huis van Allah te lopen. En wie een verbond met de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam aanging, de termijn daarvan zal worden vervuld. Hazrat Ali bin Abu Talib nam de kameel Asba van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en ging op weg en ontmoette Hazrat Abu Bakr onderweg. Hazrat Ali ontmoette Hazrat Abu Bakr ofwel in Arj ofwel in de vallei van Sujan. Arj is een vallei tussen Mekka en Medina waar karavanen kampeerden. Sujan is een plaats nabij Mekka, op een afstand van 25 mijl op weg naar Medina. Toen Hazrat Abu Bakr Hazrat Ali onderweg zag, vroeg hij of hij als emir was aangesteld, of dat hij onder zijn leiding zou staan. Dit was de mate van Hazrat Abu Bakr's nederigheid. Hij vroeg onmiddellijk of de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam Hazrat Ali als de emir had gestuurd, of dat Hazrat Ali onder zijn leiding in het konvooi zou werken. Hazrat Ali zei dat hij onder Hazrat Abu Bakr's leiding zou werken, en toen gingen beiden verder. Hazrat Abu Bakr overzag alle zaken met betrekking tot Hajj. Dat jaar sloegen de mensen van Arabië hun kampen op in dezelfde plaatsen waar zij dat plachten te doen in de tijd van onwetendheid. Toen de dag van het offer aanbrak, stond Hazrat Ali op en kondigde aan wat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam hem had opgedragen te zeggen. O mensen, geen ongelovige zal het paradijs binnengaan, en na dit jaar zal geen ongelovige de Hajj verrichten, noch zal het iemand worden toegestaan om naakt rondgangen te maken door het huis van Allah. En wie een verbond heeft met de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, diens termijn zal worden voltooid. Vanaf de dag van deze aankondiging zullen de mensen een periode van 4 maanden worden gegeven, zodat elke stam naar hun plaatsen van veiligheid of woningen kan terugkeren. Daarna zal er geen eed of verdrag met een ongelovigen worden aangegaan, noch zal hun enige plicht worden toevertrouwd, met uitzondering van die eden en verdragen die reeds met de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam voor een bepaalde tijd zijn aangegaan, met andere woorden die verdragen waarvoor de vastgestelde termijn nog restte. Afgezien van deze verdragen zullen er geen nieuwe verdragen zijn.
De bestaande verdragen die met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn gesloten, zullen worden geëerbiedigd, overeenkomstig hun vastgestelde termijn. Na dat jaar heeft geen ongelovige meer de hajj verricht, nog heeft iemand naakt de omlopen van de Kaaba verricht. Van Hazrat Ali is opgetekend dat hij zei: Hazrat Abu Bakr kwam naar Arfa en sprak de mensen toe. Toen hij klaar was met zijn toespraak, wendde hij zich tot mij en zei: O Ali, sta op en breng de boodschap die door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is gezonden. Ik stond op en reciteerde de eerste 40 versen van Surat Bara aan hen. Daarna keerden zowel Hazrat Ali als Hazrat Abu Bakr terug naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Deze vertellingen zullen worden voortgezet. Op dit moment wil ik melding maken van een onlangs overleden lid. Als God het wil, zal ik ook haar begrafenisgebed leiden. Gerespecteerde Abdul Latif Khurshid Sahiba, die in Canada verbleef. Zij was de vrouw van wijlen Sheikh Khurshid Ahmed Sahib, assistent-redacteur Al-Fazl Rabwa. Zij overleed onlangs op de leeftijd van 95 jaar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zij was een moesja door de genade van Allah de Almachtige. Zij was de kleindochter van vaderszijde van Hazrat Mia Fazl Muhammad van Harsiya en de kleindochter van moederszijde van Hazrat Hakim Allah Bakhsh Sahib, een leraar van Tilwant Deori, die beiden metgezellen waren van de beloofde Messias ﷺ. Zij was de dochter van moederszijde van Hazrat Ammajan en de oudste dochter van de gerespecteerde Mia Abdul Rahim Dianand Sahib, een derwees van Qadian, en Amna Begum Sahiba. Zij ging naar de middelbare school aan de Nusrat Girls High School in Qadian en vervolgens schreef zij zich in 1943 en 1944 in bij Jamia Nusrat. Zij studeerde 2 jaar in Jamia Nusrat, waarna zij privé studeerde en vervolgens slaagde voor de Adib Alam examens. Zij was getrouwd met Sheikh Khurshid Ahmed Sahib, bijstandsredacteur Al-Fazl. Zoals ik eerder vermeldde. Hun nikah werd aangekondigd door Hazrat Khalifatul Masih II, Raziyallahu ta'ala anhu, in Masjid Mubarak. Allah de Almachtige schonk haar 3 zonen en 2 dochters. Zij was de zuster van Abdul Basit Shahid Sahib, een zendeling die tegenwoordig hier verblijft en ook enige tijd in Londen heeft gewerkt. Basit Shahid diende ook in Afrika. Een van haar kleinzonen, Waqas Ahmed Khurshid, is zendeling in de VS. Zij behoorde tot een goed opgeleide familie. Een van haar zusters, Amtul Bari Nasir Sahiba, verleent ook verschillende diensten in overeenstemming met haar vakgebied. Amtul Latif Sahiba begon Lajna Imaila te dienen in verschillende hoedanigheden vanaf de leeftijd van 13 jaar. En haar dienstjaren omspannen 70 jaar. Ze werkte onder de leiding van Hazrat Khalifatul Masih II, Raziyallahu ta'ala anhu, de voogdij van Hazrat Ummul Mominin, Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahiba en de supervisie van verschillende andere oudsten. Zij diende in Qadian en aan de verdeling van het Indiase subcontinent volgens de instructies van Hazrat Khalifatul Masih II, Raziyallahu ta'ala anhu, en wijlen Hazrat Choti Appa diende zij als de leiding over de vrouwelijke immigranten. Evenzo had zij de gelegenheid om Lajna te dienen in verschillende hoedanigheden. Zij diende ook als secretaris Ishaad voor een lang periode. Zij was redactrice van Misbah van 1971 tot 1986. Sinds 1986 verbleef zij in Canada, waar zij ere-adviseur was voor Lajna Imaila. In het kader van de afdeling van publicaties verleende zij grote hulp bij het samenstellen van de eerste 4 delen van de geschiedenis van Lajna Imaila, Al-Masabi en Al-Izhar. Zij had de eer om 44 jaar met Hazrat Choti Appa samen te werken. Het was ook onder haar leiding en toezicht dat de eerste ijtema van Nasratul Ahmadiyya werd gehouden, terwijl zij de secretaris van Nasrat was. Stelde Amtul Latif Sahiba samen met haar man Sheikh Khurshid Sahib verschillende historische verslagen samen met betrekking tot het geloof in de Ahmadiyya-gemeenschap. Haar zoon Laik Ahmed Khurshid zegt: onze moeder leerde haar kinderen een diepgaande les, namelijk dat we niets mochten horen wat tegen de Jamaat of Khilafat gezegd werd. Zelfs als we iets hoorden, dan moesten we het nooit herhalen of er iets over zeggen, omdat Allah de Almachtige speciaal de Jamaat en Khilafat helpt.
Zij zou zeggen dat na elke beproeving en wanorde God de Almachtige tekenen ten gunste van de Jamaat manifesteert. Dus we moeten nooit ten prooi vallen aan enige vorm van wanorde. Hij schrijft, zij was een wandelende encyclopedie van de Jamaat. Ze was erg sociaal en wenste iedereen het beste toe. Zij vertrouwde op God en had een passie voor het dienen van anderen. En zij zou gretig deelnemen aan het helpen bij het vestigen van immigranten die in Canada aankwamen. Een andere van haar kinderen schrijft, onze moeder had een diepe liefde voor Glafet. Ze spoorde ons altijd aan en herinnerde ons eraan om voor de Glifa te bidden. Ze was zeer regelmatig en zorgvuldig in het aanbieden van haar gebeden. Vrijdag was als een dag van Eid voor haar. Over haar liefde voor de heilige Koran zegt ze, zij leerde talrijke kinderen de heilige Koran te reciteren en besteedde vooral aandacht aan de juiste uitspraak ervan. Haar kleinzoon Waqas Khurshid, die missionaris is, zegt, ze zou altijd mijn aandacht vestigen op gebeden en studies. Door verhalen te vertellen leerde ze de kinderen over de geschiedenis van de Jamaat en om hun morele opvoeding goed te verzorgen. Een van haar kleindochters zegt, mijn grootmoeder had 9 kleindochters. Niet alleen zorgde zij voor de morele vorming van ons meisjes, zodat wij dienaressen van Lajna Imaila werden, maar zij was ook een constante gids voor ons in het leren van omgangsvormen. Hoe de sluier op de juiste manier in acht te nemen, het huis te verzorgen, gastvrij te zijn, te zaaien, Urdu te lezen en te schrijven. Toen we ouder werden, moedigde ze ons aan om voor onze echtgenoten en schoonfamilie te zorgen. En ze was heel blij als we haar vertelden dat we tijd met onze schoonfamilie hadden doorgebracht. Naast het vervullen van deze plichten moedigde ze ons ook aan om goed opgeleid te worden en te werken aan onze carrières. Ze was fel gekant tegen niet-islamitische praktijken, zoals het vieren van verjaardagen, maar ze herdacht verjaardagen en andere belangrijke gelegenheden door ons aan te moedigen als één familie-eenheid te blijven. En we zongen het gedicht Hamdo Sana en baden samen. Ze vervolgt, als Ahmadi moslims die in Canada wonen, was zij een cruciaal onderdeel van onze opvoeding. Ze leerde ons hoe we een evenwicht konden vinden tussen ons geloof en de westerse samenleving. Dit is de plicht van moeders en oudsten, die van vitaal belang is om de volgende generatie te beschermen. Zij moeten begrijpen hoe zij de volgende generatie moeten opvoeden. Zij moeten hen het geloof bijbrengen, terwijl zij in deze maatschappij leven, en hen leren hoe zij zich moeten aanpassen zonder hen een minderwaardigheidscomplex te laten voelen. Mogen Allah de Almachtige haar zijn vergeving en barmhartigheid schenken, haar rang verheffen en haar kinderen en nageslacht in staat stellen haar deugden voor te zetten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر